Vanaf maandag 16 januari is er een nieuwe bond bij de Surinaamse scheepsvaartmaatschappij SMS. Volgens bondsvoorzitter Stefanus Ligori is de bond belanghebbende binnenlandse vaartdienst BBV opgericht. Dit gebeurde nadat er geen gehoor werd gegeven aan de problemen van de boothouders die in dienst zijn van de overheid. De boothouders zijn intussen langer dan 10 maanden niet uitbetaald. En de bond is opgericht omdat we zien dat deze mensen lang, in feite al 9 jaren, als contractors werken. En we zien dat belangen van de mensen niet behartigd worden. En wanneer je een bond opricht met de bedoeling om lotsverbetering voor de leden van de bond te brengen. Toch? Dus in het kort, de bond is opgericht om deze belangen van de mensen te gaan behartigen. En als u me vraagt welke de belangen zijn, wat de belangen allemaal zijn. Ik heb het eerder aangehaald. De mensen zijn 9 jaren als contractors verbonden. Het zou in principe niet zo moeten zijn. Volgens de wet zou het zijn dat je 6 maanden, 2 maal 6 maanden krijgt. De verlenging van 2 maal 6 maanden contract. En daarna nog 1 jaar. Totaal 2 jaren. En daarna zou je in principe in vaste dienst moeten zijn. En we zien dat men probeert te doen van vast werk. Want het is vast werk. Het is dienstverlening. Binnenland vaardienst. Net als we hier NVB-bussen hebben. Zo varen er ook dagelijks bussen, boten in het binnenland daar. Toch? Dus het is een dienstverlening. Een permanente dienstverlening. Dus het is vast werk. Het is niet meer los werk. Of op projectbasis. Het is geen project, het is vast werk. En dat moet men gaan begrijpen, dat deze mensen 9 jaren lang werken als contractors. Dat kan niet meer. Dat is een van de opdrachten die de bond gekregen heeft. Dat de bond ervoor moet gaan zorgen, alle democratische middelen moet gebruiken om af te dwingen van het bedrijf. Om deze mensen te accepteren als vaste dienstwerknemers in het bedrijf. De bondsvoorzitter gaf verder aan dat de boothouders voorlopig nog in actie blijven. Vanmorgen is er ook een aantal boothouders naar het PBO-gebouw gegaan om hun misnoegen te uiten. Boothouder Linga zegt dat hij al 10 maanden niet heeft ontvangen. Dus de ma beetje aan kojaso, ze die hebben de monde, kostet een bond toe. Arenek voor café tijono, arenek voor café namoni. Ja, ja. Zijn er boskopen zijn bij de mensen moest paaien moni aan regering aan landie van konderen? Waar, enkelijk. Wana monia, dus we begi de werkelijk enkelijk aan obede voor begi moro. Dus ammonia is ook enkelijk in af big one basis voor paaien. Maar toch we big dema make de paaien ammonia. Dus look voor je incidents maar zo. Aan alle ja, look want to nap sanis don dat is ook toe. Dus ofuru voor saf kis ammonia. We zo'n 6 maar zo, sadef kis ammonia. En de bepaai die hem voor ook toe na december. De contra fa boto. Maar arena onde masarea boto, de no paaien. Ja. De bond is nog niet ontvangen door de leiding van de SMS. Er is wel een brief gericht naar de directie na de oprichting van de bond. Echter is er vanuit de leiding nog geen reactie geweest op dit schrijven.